Een man van 27 jaar uit Arnhem is veroordeeld tot 12 maanden celstraf vanwege het mishandelen van een politieman in de nacht van 30 op 31 december. Ik hou hier zeker rekening met het feit dat die avond ook liever met zijn gezin thuis had geweest in plaats van te moeten werken in Arnhem en dit te moeten doen. En dat hem dat, terwijl hij gewoon met zijn werk bezig was, dat hem dit is overkomen, aangedaan. Daar hou ik rekening mee. Dus dat beschouw ik echt als strafverzwarend dat er sprake was van een agent die gewoon bezig... Gewoon, het is eigenlijk niet gewoon dat het op oudejaarsavond of op oudejaarsdag zo moet, maar die bezig was met zijn werk. De politie en ME kwamen op 30 december in actie om een groep van 150 jongeren de brandwacht hinderen bij het uitmeitsen van een boetenbrand aan de Moeneborden in het dorp. De ME en politie vierden verskate charges uit om de groep uit noord te krijgen. En dan wordt het vervelend, het wordt wat opgefokt en ja, dan wordt er een klap gegeven. En dan wordt er nog een tweede klap gegeven. En vervolgens zegt hij, ik zit hier gewoon letterlijk, ik zag dat hij mij aankeek, dat hij het bierflesje dat hij in zijn hand had naar boven bracht, naast zijn hoofd, beweging maakte en het flesje gooide in mijn richting en het kwam tegen mijn linkeroog. Echt was duidelijk op mij gericht. Hij keek mij aan en hij gooide het hard tegen mijn hoofd. Nevens de verdachte had hij nooit mij opzet smieten, maar hij wil mij het bierflesje de agenten wie het meidje. In de rechtbank joeg de man om een grote spijt te hebben. De man is ook veroordeeld tot een skeervergoeding van €6.000.